Hoi, ik ben Gerrit Verhagen en ik vind het fijn dat jullie hier zijn in onze orgelzaal in Kaatsheuvel. We hebben hier 4 orgels staan. 2 zijn er van mezelf, 2 zijn er van vrienden uit België. Ik ben ook secretaris van de Belgische vereniging Mega Musica. Vandaar dat we veel connecties hebben in België. Het is een echte Belgische liefhebberij eigenlijk, Zuid-Nederlandse liefhebberij, de dansorgels. In Nederland is vooral het straatorgel heel bekend. Denk maar aan Amsterdam met die bekende straatorgels. Dat zijn relatief lichte orgels die op een driewielige kar door de stad werden geduwd. Had je ook wel in Rotterdam, maar toch vooral in Amsterdam. Hier in deze omstreken en in België had je dan de dansorgels, vooral gecentreerd rondom Antwerpen en Brussel. En in de kermisorgels, ja, dat was overal waar kermis was. Dat zag je ze ook in Duitsland, in Engeland, in Frankrijk. Overal waar eigenlijk kermisattracties ook moesten laten zien dat ze aanwezig waren, vooral laten horen. Dus het verschil tussen de orgels is ook vooral het volume wat ze voortbrengen. Een straatorgel is echt bedoeld voor op straat met hoge tonen, waardoor het boven het verkeer uitkomt en op die manier de aandacht trekt, waardoor mensen geld geven. Een dansorgel is met heel veel ritmesecties erin, kon ook groter gebouwd worden, omdat het vaak op één plek bleef staan, in elk geval voor een aantal avonden. En een kermisorgel, dat stond vast in een wagen opgesteld, waardoor het meegenomen kon worden van locatie naar locatie, maar wat vooral enorm hard moest zijn. En dan was de muziek eigenlijk iets minder belangrijk, er hoefde niet op gedanst te worden, als je maar hoorde dat ze aanwezig waren en mensen trok naar de attractie. Een dansorgel stond in een danstent of in een danszaal, dat was een besloten gebeuren, waar je dus elkaar kon ontmoeten. En dat was vroeger nog niet zo makkelijk om als jongens en meiden elkaar tegen te komen ergens. En op die manier kon je toch wat dichter bij elkaar komen misschien, en dat was ook wel heel gezellig. En ik denk dat daar heel veel goede herinneringen en ook heel veel relaties zijn ontstaan. Ik ben Theo Pijken en dan kom ik uit Schondijken, dus daar rijdt nog ook. En u hebt een bijzondere belangstelling voor dansorgels. Ja. Hoe komt dat? Dat komt van vroeger uit, vanuit mijn jeugd. Mijn oom die had zo'n orgel en zodoende ben ik daarmee verweven geraakt. En u probeert ook af en toe een orgel naar Zeeuws-Vlaanderen te krijgen. Vertelt u daar iets over? Dat klopt. Ik doe dat al 10 jaar. Dan probeer ik een orgel te komen naar de Hoge Platen in Breskens. En dat duurt dan 3 dagen. Dan kan er gedanst worden en dan kan er een hapje gedaan worden en dan kan er een drankje gedaan worden en dat wordt druk bezocht. Ja, dat is heel leuk voor de mensen in de regio en ook van over het water. Nou, we leggen hier die klep op. Die doen we naar boven. We leggen hier het boek. We nemen hem zo beet. We leggen hem hier tussen. We doen hem naar beneden en dan drukken we erop. En dan zit die klem tussen de toetsen hier in het wiel. En als het orgel dan draait, door het aangedreven wordt door dit wiel, dan draait hij het boek, draait hij erdoor en alle toetsen vallen hierin, de klaviertjes, en die geven dus een luchtsein door. En die luchtsein gaat naar de pijpen en die maken dus de muziek. Dit instrument waar we hiervoor staan is in de jaren 40 is dit gebouwd voor een danstent. Het is in principe een klassiek pijporgel. Dit type orgel is het grootste type orgel wat er onder de orgels gemaakt is. Het telt in het boekenklavier, het boekenmechaniek, telt 121 toetsen. Dus je hebt 121 sturingpunten om het orgel aan te sturen. Het is volledig akoestisch en dat wil zeggen dat al het geluid wat het produceert komt uit orgelpijpen. Bevat in totaal ruim 700 orgelpijpen. En het vormen daarmee de grootste instrumenten die ze gebouwd hebben in de jaren 40. Er staan instrumenten op, accordeons, slagwerk, saxofoons. Het is in de jaren 60 is het wel wat gemoderniseerd om met de tijd, om de concurrentie en met de tijd mee te gaan. Ja, aan de achterzijde kunnen jullie het boekenklavier nog zien. Dit wat hier zit zijn de orgelpijpen. Er staan, de orgelpijpen bevatten verschillende registers, verschillende klankkleuren zitten er in het orgel. Dit is de aandrijverrol. Hierdoor wordt het boek door het klavier heen getrokken. Dit zijn de toetsen, die vallen in een koperen rol. Als er een gat komt van een orgelboek, springt de toets omhoog en geeft hij een luchtstroom naar het orgel,
waardoor het desbetreffende instrument of de toon aangestuurd wordt. Het heeft een aantal noten op zang, 25 noten op zang, 20 noten op tegenzang. Zang is eigenlijk de melodie wat het orgel speelt. Tegenzang is in principe een tegenmelodie. En dit is eigenlijk het grootste aantal toetsen wat ze in de orgelbouw gebruikt hebben. Nou, in de jaren 60 deed de elektronica steeds meer zijn intrede bij muziekinstrumenten, ook in de orgelwereld. Dit orgel is nog steeds, de sturing is nog steeds helemaal mechanisch, ook met orgelboeken. Alles wordt met lucht aangestuurd. Wel is het, de orgelpijpen zijn voor het grote gedeelte vervangen door een elektronisch orgel, wat achter het orgel staat. En er zit een instrument in wat voor soloklanken zorgt. Saxofoon, trompet, klarinet. Van dit type orgel zag je heel veel van deze instrumenten in de baancafés in België. Ja, aan de voorzijde zien we hier weer een drumstel, accordeons, een marimba, xylofoon, een viertal pijpregisters, saxofoon, trompet. In de jaren 90 ging de ontwikkeling steeds verder en het orgelboek werd eigenlijk vervangen voor een gedigitaliseerd systeem, zoals ze het noemen. De orgelboeken werden eigenlijk gedigitaliseerd op computer opgeslagen en men kon dan met een MIDI-systeem, zoals ze het noemen, kon men een orgel laten spelen met een computer. De sturing van dit orgel, wat je ziet, is geheel elektronisch. Het is ook een combinatie van instrumenten, pijpregisters en ook een elektronica. Wel, de pijpregisters hebben nog steeds de lucht nodig om te kunnen spreken. De accordeons, de blaasbalk van de accordeons heeft lucht nodig om te kunnen spreken, maar de sturing zelf van de orgelpijpen wordt met elektromagneten aangestuurd. En ook slagwerk wordt met elektromagneten aangestuurd. Het is ook volledig in volume regelbaar. Zowel het elektronische geluid als het slagwerk en accordeons zijn ook in volume regelbaar door middel van de moderne technieken. Dit zijn de speellijsten met traditionele orgelliedjes. En ik heb nog een speellijst met liederen met zang.